Duizenden inwoners van Tilburg, voorafgegaan door vele autoriteiten onder wie onze minister van Oorlog, begeven zich naar het huis waar eens Coba Pulskens woonde. Aan de pui van dit huis wordt een gedenksteen onthuld om deze moedige illegale werkster die in Ravensbrück om het leven kwam te eren. Tot degenen die in haar huis in de bezettingsjaren een onderdak vonden, behoorden vele geallieerde piloten. En het is daarom dat vertegenwoordigers van de geallieerde luchtstrijdkrachten de plechtigheid bijwonen en bij het monument een bloemenhulde brengen. Weer is een monument toegevoegd aan de velen die overal in ons land reeds zijn opgericht. Opdat wij niet vergeten.